Goeie. Wat zijn jou? Ik van de recherche binnen. Nee. Van hier. Oh, Oh, heb je dingen te verbergen dan? dat moet in Noord al die auto's in Dam of niet? Ja, soms wel even. Ja, gelijk. Maar dat wordt dus altijd wel even jong. Ja, hè? Ja. Ik ga een oren treffen. Oeh. Hoi. Maar de vraag is altijd wat jou ontwam binnen. Oh, dat zou me wel denken. In het strand omslaan. Oh ja. Ja, dat wordt een beetje naadje te billen. Maar misschien heel even bij jou, Sjen. Oh nee, wat? Oh. Maar wat heb je dan? Dat kan die nog naar elkaar verdragen. Nee? Heb je windplantage? Dat zei ik nou, dat zei hij ook. Oh ja. Maar joh, waar je dan de goddeloze single? Ja, Dat is ik wat. dat zei het ook genoeg, of niet? Of niet? Nou, dat weet ik net. Oh, nou ja. Jo begint erover. Ja, dat is wie. Of niet? Ben je ook een beetje goddeloos? Oh, dat weet ik niet. Oh. Dat zou wel. Oké. Of niet? Dat is bij al die nog verrassings. Ja? Ja, Dat hing het er van oude Peter aan de poort site? nou, dat moet ik wel zeggen. Ik ben er nooit niet weer omkomen, maar wie moet maar ook wat goed komt. Oh ja. Of niet? Ja. Ja, En dan wat hin dan maar in? ja. Skartelpikken, hè? Dartelpieken? Skartelpikken. Oh ja. Ha, Ja, maar moet je net bij jou komen, dus ik versta je haast net. dat is het meer. Oh ja. Ik vertel je ook wel. Nou, dank u wel. Doe je die kant maar even. Ja. Hoi. Hoi.